Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. We beginnen uiteraard weer in het golfslagbad. Alleen bij de lijst ligt dit buiten en is het november, dus is dit vanzelfsprekend gesloten. Gelukkig is er binnen ook genoeg te beleven en dat ga ik jullie allemaal laten zien in deze video over het zwembad van Buitenhof de Lijstert. Met de temperatuur ver over de 30 graden, mooie aankleding en beplanting is het hier oprecht een mooi subtropisch zwemparadijs te noemen. En we beginnen onze reis hier in het Lagunabad. En de eerste attractie die we tegenkomen, dat is deze familieglijbaan. Hij gaat niet recht naar beneden zoals we gewend zijn, maar heeft een spannende bocht op het einde. En uiteraard is er ook een bubbelbad. Hier gaan we heel eventjes de tijd nemen om goed te ontspannen. Ja, dames en heren, en uiteraard ontbreekt de stroomversnelling niet. En dan zijn we alweer toe aan de tweede glijbaan. Uniek aan deze baan is dat deze volledig open is, zodat je mooi uitzicht hebt op het bad terwijl je de rit maakt. En met deze glijbaan eindigt ons weergaloze bezoek hier aan het mooie subtropische zwemparadijs. Wat vonden jullie er eigenlijk van? Nou, laat het weten in de comments. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. Doe een dikke blauwe duim in de lucht en dan zien wij elkaar de volgende keer weer. Bedankt voor het kijken.